Hier is aan de beurt. Nou, brouwerijen en drankenleveranciers die gaan hun prijzen verhogen, waardoor wij dat moeten doorberekenen en waardoor deze prijsstijging plaatsvindt. Op het touw moet je toch. Is toch zo? Ja, maar let u op de prijs als u op het terras zit? Nee, ik niet. Geld moet rollen, zeggen ze. Ja. Merkt u dat in de klandizie of juist niet? Nou, de economie is aantrekkelijk, of trekt aan. En die gaat de goede kant op. Mensen weten waar ze overhouden in hun portemonnee. En zijn wat makkelijker in te uitgeven. En gaan wat meer genieten van hun welverdiende centen. Ja, wij zijn vaste stamgasten hier. Jeden dag zitten we hier. Ja, ja. Maar hebben jullie gemerkt dat het allemaal weer wat duurder wordt? Nou, hier niet. Ja, de terrasjes wel. Maar ik ga genieten. Je leeft maar één keer. Het terrasje in Zwolle schijnt erg goedkoop te zijn, blijkt uit de terrassentest. Steekt dat? Ja, het woordje Zwolle steekt niet. Maar dat het goedkoper is, dat heb ik nog niks van gewaarnomen. Ik heb niet dat de Deventeraren zeggen van we gaan naar Zwolle. Maar ik snap ook wel waarom ze er niet naartoe gaan. Nou, blijkt Zwolle een van de goedkoopste steden in Nederland. Daar geloof ik niks van. We zijn laatst bij de Blauwvingers geweest. Zwolle is het, hè? Geen Zwolle. Hè? Dat is 0,38 ben ik laatst geweest. Ik zal je vertellen wat wij daar voor een cappuccino bestelden. Viel mij tegen, eerlijk waar. 3,50. Ik kreeg er wel een koekje bij. En hier is het, om precies te zijn, €2,30. Dus oké, maar ze hebben gemiddelde genomen en dan blijkt toch echt dat Zwolle goedkoop is? Ja, Apeldoorn ook trouwens hoor. Dus, okay, dus je zit op het verkeerde terras, je moet even de auto pakken? Nee, de Waas. Ik mag geen reclame maken. Dan moeten we ze morgen genieten van. Fietsen. Okay.